like the moonlight. These open highways are calling our name, and now it's time for us to escape. Feel the wind. Nou, we zijn plaatselijk van verre achterna gegaan, want vandaag is het feest. En hier worden de enorme pannen paella klaargemaakt voor alle bezoekers. Nu gaan we eens in de feesttent kijken. Oh, leuk of niet? Dat is goed voor jullie. Ja. Dat is goed voor jullie. Dan gooi je die zakken met alle bloed van de kip erin. Mooi. Dan komt het door die baan. Cappuccino. Cappuccino. Met Spaanse slagroom. We gaan zo op de fiets. We zijn uitgenodigd door een goede vriendin van John en Marianne om bij haar en haar kleindochters paella te gaan eten. Dus dat lijkt me heel gezellig. Hey Maria, zijn we? Taïga. Heel armoedig zouden wij zeggen, maar ze wil niet anders. Krijg nog een kus? Nog een kus, ik wil jou hebben. Ai, amor. Kijk, er komt de ober aan. Oh hier, ja, dan moeten we erbij gaan zitten. Lekker. Voorgerecht. Wat dan? Kijk. Paella speciaal. Waar is het? Paella speciaal. Paella speciaal. Kijk. Ah. Vond het ook in mijn man. Wie had er al genomen? Ik heb jou hier twee foto's gestuurd van binnen, hè, van de paella. Oh. Wat wil jij? Ik heb jezelf. Nou, we nemen voor de zoveelste keer afscheid. Ik zal even foto maken, even wachten. Jongen, nou dan zijn we toch eindelijk vertrokken, hè? Hebben we toch wel een weekje op dezelfde plek gestaan? Voor ons doen erg lang. Maar het was een fantastische week. Met heel fijn gezelschap van John en Marianne. Voor nu hebben we afscheid genomen van hun en gaan we onderweg richting Malaga. Maar dat wil niet zeggen dat we elkaar niet weer tegen gaan komen. Maar niet vandaag. Maar niet vandaag, nee. En we zijn in Malaga beland. We staan op de camperplaats van Campercontact op het Sacaba-strand. Die kant op is Malaga. 5,4 kilometer. 5,4 kilometer
ben je in de historische binnenstad. En daar is de zee. Prima toch? Dit moet nou toch werkelijk niet gekker worden? En zo vliegen de kilo's eraf, hè? Ja. Joehoe! Ja, kan het me vragen? Niet dat je nou morgen niet uit bed kunt, hè? Daar hebben ze hier in Spanje ook wel overal, hoor. Ik weet niet of dat er iets is van na COVID of sinds COVID. Maar het is hier langs de boulevard ook overal. Ik ben al klaar. Ja, 10 kilo eraf. Jezus. Het is te zien, hè? Kijk, een papegaai. En nog één, en nog één, en nog één. Al een broodstuk brood in de hand. In de boot, bedoel ik. Hier begint de lange boulevard. Naar Malaga. Het is een strand waar geen honden mogen komen, dacht ik. Maar ik zie er daar toch alweer heen lopen. Hierboven allemaal bankjes met een mooi uitzicht. Op de playa. En het is heerlijk weer, ondanks dat het hard waait. Te quiero dar mis días, también darte mis noches llenas de amor. We zijn onderweg op de fiets naar de binnenstad. Prachtige fietspaden overal, echt een genot om te fietsen. Dwars door parken, langs de boulevard. Je ziet overal sportende mensen, allemaal van die gympercellen buiten overal. Prachtig zonnetje, wel een koud windje, maar ja, daar hebben we dan een vest voor. Schitterend. Zo, hablarle en poesía, cantarle a tu alma. We zijn in het historisch centrum en we beginnen bij de Mercado Central, de oude markthallen. Prachtig glas en loodje ervoor. Even binnenkijken, hè. Alle soorten vis. Kijk, witte aardbeien. Ze hebben ook van alles tegenwoordig. Zonder mij. En hier moeten we van houden. Het is niet mijn ding. Er zijn wel heel veel verschillende soorten van, hè? Ja. Salga el sol.
besar todas tus lágrimas y darte todo mi amor. Salga el sol, besar todas tus lágrimas y darte todo mi amor. €24 entree. Nou, echt niet hoor. Fietsen zijn er weer uit, de deur gaat op slot. Sky is uitgelaten, dus die kan er ook even tegen. We gaan weer naar Malaga, stad. Nu is de Romeinse tempel aan de beurt, als het goed is. En de Stierenvechters Arena. En wat we zo nog verder tegenkomen. Si nos olvidamos de que todo es un secreto, aprendimos a ver amor y si es bueno, soltémonos los dos. Prenda. Nou, daar staan we dan midden in Malaga met de kapotte band. Maar niet getreurd, hier zit een klein winkeltje. E-bike Malaga. En die fixen hem in no time voor maar €6. Joehoe. Ik had wel zelf de binnenband bij.
Nou, driemaal scheepsrecht zeggen ze. Opnieuw richting binnenstad. Wat gisteren niet gelukt was in verband met de platte band. Gaan we het nu nog een keer proberen? Hij was waarschijnlijk een belangrijk man. Don Manuel Domingo. Hij was markies in Malaga. Y lo perdemos por completo. Y si nos animamos a vivir. We zijn weer in de binnenstad en we beginnen bij de kathedraal. Waar we de laatste keer gestopt zijn, hè? Ja, daar zijn we de laatste keer gestopt. Dus. Sueño nuestro, aunque no sea fácil. No siento lo imposible. Esta historia nuestra ya es irreversible. We staan bij de opgravingen van de oude Romeinse tempel. En als je dan naar boven gaat, daarboven ligt het Alcazaba. We hebben in Salobrinha ook het Alcazaba bezocht, dus hier gaan we niet omhoog. Bovendien is er in de stad zoveel moois te ontdekken. Aprovechemos a vivir este momento, amor del bueno. Dejo mi alma, daré todo a un intento, amor del bueno. Aprovechemos a vivir. Wat ben je aan het doen? Kaartje naar Rome. Hele leuk, kom maar eens dichterbij. Kijk, dan zal ze het toch wel leuk vinden, of niet? Dat denk ik wel. Amor del bueno, dejo mi alma, le doy todo a un intento. Kijk, en die zijn er ook heel veel in Malaga. En de zwervers. Nadat we vanmorgen uit de stad kwamen, hebben we geluncht en toen zijn we heel even verhuisd naar de ontzorgingsplek achter de stad. Dat is maar 1,5 kilometer verder. En ze zeggen dat je hier niet mag overnachten, nou het staat vol. Het is hier net eigenlijk service IKEA bij Murcia in het klein, behalve de IKEA dan. Je hebt daar is het ziekenhuis, daar heb je een... sportcomplex. En als je hier linksaf gaat, dan heb je een grote Aziamarkt en een Lidl, een Carrefour en een winkelcentrum met zo'n 30 winkels.
staat bij dat je hier niet mag overnachten. Nou ja, hier kun je ontzorgen. Boven aan de weg is water, toiletlozen. Grijs water kwijt. Dus, we staan hier weer even. Prima. Aunque a veces me cuesta encontrarte. Eres la sensación de fe. Que las cosas van a ser. Het is een beetje bewolkt. Ze voorspellen wel regen. Dus vandaag gaan we niet fietsen. We staan hier vlakbij een aantal winkels, dus we gaan eens even bij de plaatselijke Chinese Action kijken. En even meemaken wat er nog verder te beleven valt. Klaar? Ja. We sluiten de video eraf voor deze week. Allemaal weer hartstikke bedankt voor het kijken. Graag een duimpje omhoog. En abonneren kan ook. Dat is onderin. Kost helemaal niks. We gaan het lekker rustig aan doen. De komende weken wordt het lekker weer. Dus niet echt veel actie meer. Lekker op het strand. Lekker op het strand. Doei. Tot ziens. Doei.